ik maak me er dus oprecht best wel zorgen over soms. Is dit je favoriet? Hebben we weer eens een zielig poesje. Twee horlogebandjes besteld via AliExpress. Superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Goedemorgen. Goedemiddag. Je denkt misschien dat het morgen is aan mijn outfit te zien. Maar nee, het is al middag. Het is 1:15 op maandagmiddag. En ik ben mijn lunch aan het maken. Ik heb havermoutpap met bosbessen, melk en een klein beetje eiwitpoeder. Ik heb echt geen tijden eiwitpoeder gegeten. Maar ik dacht nu, weet je wat, ik doe er weer wat eiwitpoeder doorheen. Gewoon omdat ik daar zin in had. Verder heb ik vanmorgen met de dermatoloog gebeld. Waar we voor Maukie waren geweest. Want we hadden natuurlijk van die allergietabletjes voor haar. Want we gaan onderzoeken of haar jeuk een allergie was. En die allergietabletjes, ik zei het al in 2 vlogs geleden. Die hebben zo goed gewerkt. Ze heeft echt bijna niet meer gekrabd. En nu waren de tabletjes op en ze begint spontaan weer met krabben. Dus de dermatoloog zei ook, ja, het is gewoon dus een allergie. En we weten nog niet wat voor allergie. Meest voorkomende bij katten is een vlooiallergie. Maar dan zie je eigenlijk altijd ook een beschadiging van de huid. En dat heeft ze niet. Dus nu is het verder uitzoeken van wat voor allergie ze dan wel heeft. Ik ga nu straks weer tabletjes ophalen voor haar. En voeding die hypoallergeen is. Dus dan gaan we kijken of we daarmee verder kunnen. Maar in ieder geval zijn we er aan het achterkomen wat er is. En dat is zo fijn. Zo jongens, het is 4:30 geweest. Ik heb me eindelijk omgekleed en opgemaakt. En ik ga zo even boodschappen doen naar de dierenarts. Om dus voer te halen en die medicatie. Ik voel me trouwens zo gezegend dat we zeg maar door hebben gezocht naar een andere dierenarts voor een second opinion. Want het voelde gewoon niet goed. En we waren natuurlijk al 3 keer bij onze eigen dierenarts geweest. En die bleef maar zeggen van ja, we kunnen er niks aan doen. En ze heeft er geen last van. Maar nu blijkt, ze heeft er wel last van. Wat voor gevoel wij al hadden, dat klopte. En het feit dat we die medicijnen en het voer gewoon kunnen betalen. Want er zijn natuurlijk ook mensen die daar geen optie toe hebben om dat te kunnen betalen. Maar goed, ik draaf weer een beetje door in mijn dankbaarheid voor ons leven. Maar goed, dit is wel heel belangrijk. Ik heb deze jurk aangetrokken. Een van mijn favoriete jurken tijdens de zwangerschap. Omdat die wel mooi aansluit. Dat vind ik heel mooi. Dit is de buik op dit moment. Ik ben morgen 34 weken zwanger en ze groeit nog steeds als kool. Super goed gaat het. Ze beweegt ook ontzettend veel de laatste dagen. Dus ik krijg eindelijk wat trappen tegen mijn ribben. En ja, maar goed, hartstikke leuk. Maukie ligt me echt aan te kijken van, mens, wat ben jij aan het doen? Oh, en je bent dan niet gegapen. Ik ga voer voor jou halen. Ik hoop dat je het lekker vindt. Ja, en ik ga boodschappen doen. Doeg Maukie. De boodschappen zijn binnen en ik heb ook al de dingen gehaald voor de proefvideo die ik binnenkort weer met Sven ga opnemen. Want er moest natuurlijk nog voor mijn verlof een proefvideo online komen. Dus dat staat allemaal al in de kast. Sven heeft het dan altijd heel moeilijk. Zo, in mijn oortjes die gaan de hele tijd disconnected pairing en dan kan ik me niet concentreren. Maar Sven heeft het dan altijd heel erg moeilijk mee om alles te laten staan. Totdat we gaan proeven. Maar hij mag er dan echt maar niet aankomen. Maar goed, ik heb dus mijn oortjes in. Ik ga even wandelen. En tegelijkertijd een podcastje luisteren. Ik ben op zoek naar seksualiteit aan het luisteren. Met onder andere Linda de Munk. En dat vind ik wel heel interessant. Dus daar ga ik weer een aflevering van luisteren. En eventjes een kwartiertje of zo wandelen. Ik heb ongeveer een kwartiertje gewandeld, zoiets. En nu gaan we eten. De mister is thuis. Die heeft vandaag gegolfd op de International, hè? Dat is bij Amsterdam, toch? Ja. Dus die heeft een aardig ritje achter de boeg. En we gaan nu wraps eten met vegetarische balletjes. Goedemorgen, het is dinsdagochtend 7:15 en ik heb een ontbijt gemaakt. We hebben gisteren een hele leuke film gekeken, echt zo'n hele cheesy film. Je kent misschien vast nog wel She's All That van vroeger. Dat zo'n meisje een makeover krijgt
En, maar ja, nu hebben ze een He's All Dead gemaakt. Echt heel grappig. Als je van She's All Dead houdt, moet je deze ook zeker kijken. Ik weet niet of op Netflix of op video, want ik ben er altijd zo slecht in. Maar in ieder geval, die hebben gisteren gekeken en heel erg genoten. Nu heb ik kwark met appel en granola en een grote kop verse gemberthee. Ga ik ontbijtnieuws kijken en lekker ontbijten. We hebben echt een serieus kantoor hier. Ja, goedemorgen. Ik ben bezig met dingen in Basecoin invoeren. Alleen ik ben weer eens vergeten wat je nodig had. A few moments later. Sven die was dus bezig met bellen met de accountant. En die is bezig met belastingaangifte dingen doen. En ik ben artikelen aan het typen. En je bent ook net naar de tandarts geweest, hè? Ja, super. Je ziet een beetje een scheef bekje, maar niet heel erg. Nee, veel minder dan de eerste keer. Ja. Mijn lip is er al aan gewend. Ja, inderdaad. Maar nu is het klaar, hè, voor de tandarts. Ja, ik was over een half jaar weer. Dat is fijn. Yes. Dat is fijn. Maar goed, wij gaan verder. Nu ga ik het ook doen. Ja, we gaan heel trouw naar de tandarts vanaf nu af aan. Pinky promise. Wil je koffie? Lekker. Het hoort wel een beetje, hè, dat de collega's voor elkaar koffie halen. Ja. Ik zat ook een beetje te wachten. Hè. We hebben uitbreiding van ons team. Gezellige Moki. Kantoor. Ja. Moki heeft dus nu half dieetvoer en half haar normale voer. Maar het maakt er allemaal niks uit. Ze vindt het heerlijk, gelukkig. Ik heb even een lunch gemaakt. 2 boterhammen. Eentje met kaas en zwarte olijven. En eentje met pindakaas en een beetje honing. En daarbij ook tomaatjes. Verder heb ik me ook omgekleed al in sportkleding. Want ik heb maar 1 cliënt vandaag. Verder heb ik even overleg met iemand van de sportschool. En ga ik verder vanmiddag eerst gewoon nog hier thuis werken. Dus ik dacht, dan trek ik gewoon sportkleding aan. Want ik ga dus vanavond weer Latin dance proberen te doen. Maar dan wel echt rustig aan. Want ik merk dat mijn buikje wordt natuurlijk steeds meer aanwezig. En ik heb zoiets van, joh, ik wil ook echt niet overbelasten, zeg maar. Wat ik nog wel eventjes kwijt wil, waar ik me best wel druk om maak af en toe. Ik ga jullie even neerzetten. Maar waar ik me dus best wel druk om maak is, ik heb gisteren een video geplaatst ook met allemaal ontbijtreceptjes. 5 verschillende ontbijtreceptjes. En altijd als ik zulke video's plaats, dan merk ik dat er heel veel reacties komen. Van, ik heb het idee vooral jonge meiden, maar ook wat oudere mensen. Dus niet per se alleen meiden, maar ook jongens. En van, banaan is toch ongezond. Avocado bevat toch heel veel calorieën. Pinda's en noten kun je toch beter niet eten, want er zitten heel veel calorieën in. Kun je wel zoveel koolhydraten eten? Zit daar niet te veel vet in? En ga zo maar door. Weet je, er zijn heel veel gewoon gezonde producten waar mensen best wel bang voor worden. Ook voor brood. Weet je, kun je wel brood eten? Is dat wel goed? Oh, je drinkt melk. Is dat wel goed? Weet je, mensen die twijfelen aan alles. En ik vind dat zo best wel zorgwekkend. Dan denk ik van, joh, als je inderdaad zo twijfelt over zoveel verschillende producten die gewoon puur zijn, die gewoon gezond zijn. En ik leg het ook in die video zelfs nog uit waarom ik bepaalde dingen gebruik. Maar als je nou merkt dat je inderdaad zo bang bent, ga dan een keer naar de diëtist. Weet je, dan kun je al je vragen stellen. En je gaat voorkomen dat je gewoon heel veel dingen gaat vermijden die echt niet nodig zijn om te vermijden. Want ja, voor sommige mensen is het niet zo verstandig om veel melk te drinken, omdat ze daar niet zo goed tegen kunnen. Maar voor de meeste mensen is het prima om te gebruiken. En dat geldt ook voor alle andere producten. En sowieso, wees alsjeblieft niet bang voor calorieën. Calorieën zijn niet iets slechts of zo. Het is waar wij op leven. Hè? Het is de voedingsbodem voor jouw lichaam. Het is waardoor we kunnen functioneren. Waardoor we vrolijk kunnen zijn. Waardoor we effectief kunnen zijn. Dus calorieën zijn letterlijk onze energie. Weet je, een lamp kan niet werken zonder stroom. Wij kunnen niet functioneren zonder calorieën. Ik zeg het wel eens tegen mijn cliënten van, calorieën voor ons zijn als benzine voor in een auto. En als je slechte benzine in een auto gooit, dan loopt die niet zo goed. Ook als je slechte calorieën in ons lichaam stopt, dan doen we het niet zo goed. Maar slechte calorieën vind ik trouwens niet goed bewoord. Maar goed, je begrijpt misschien wat ik bedoel. Als je de hele dag alleen maar snacks en snoep en frisdrank en dat soort dingen eet. Nee, dat is niet zo goed voor je. Maar
een banaan of een avocado of noten. Of jongens, het zijn gewoon natuurlijke, gezonde producten. Dus wees er alsjeblieft niet bang voor. Of anders, als je wel zoiets hebt van ik ben voor heel veel producten bang, ga dus een keer naar een diëtist en laat je gewoon goed voorlichten. En geloof niet zomaar alles wat iedereen op internet roept. Want besef heel goed, iedereen kan zomaar dingen op internet plaatsen. En daar hoef je echt geen professional voor te zijn. En zelfs als een wetenschapper iets zegt, betekent het niet dat het per se waar is. Want een onderzoek kan heel gericht één kant op gedaan zijn. Een onderzoek kan met een hele kleine doelgroep gedaan zijn. Dus dat iets wetenschappelijk onderzocht is, wil niet zeggen dat het waar is. Daarvoor heb je heel veel uitkomsten van heel veel verschillende wetenschappelijke onderzoeken nodig. En die bij elkaar kunnen waarheid geven. Maar goed, dit was even mijn rant over gezond eten. Want ja, ik maak me er dus oprecht best wel zorgen over soms. Ik ben aan het koken. Ik had heel veel zin in andijviestampot. Lag maar uit in de zomer, maar ik had er zin in. En ik heb dit uitzicht. Wat ben je aan het doen, Mauki? Ben je aan het toekijken? Het eten is klaar voor vanavond. En ik heb ook een video geëdit die ik nog wilde editen. En nu ga ik jullie even mee naar buiten nemen. Want wij hebben namelijk appels in onze eigen appelboom. Ja, je verwacht het niet. Maar wij hebben hier een appelboompje staan tegen de schutting. Daar. En daar hangen gewoon twee gigantische appels aan. Ik heb ze tot nu toe nog niet aangeraakt. Maar nu zijn ze denk ik echt wel klaar om te plukken. En mijn moeder zei, mijn ouders hebben altijd tuin gehad. Als je ze vasthoudt en omhoog haalt en ze vallen eraf, dan zijn ze klaar. Ze vallen er gewoon niet af. Deze tenminste niet. En deze ook niet. Nou ja, dan nog maar even laten hangen denk ik. En ik ga ook even deze plant verlossen van alle dode bloemen. Hallo, ik ben alweer thuis. Het is 8:00 PM. Ik heb helemaal niet gevlogd dat ik op de sportschool was. Maar goed, ik ben dus weer thuis. Sven is ook thuis. Die staat te telefoneren op de gang, zodat ik dan kan gaan vloggen. Want we hebben eten. We gaan nu samen eten. Dat is wel gezellig. We hebben dus al andijvie stampot. Ik met een mini stukje rookworst en Sven met een mega stuk rookworst. Maki is heel druk. Wij gaan lekker eten. En we hebben een toetje. Een klein ijsje. We zijn echt de laatste tijd verslaafd aan die kleine ijsjes. Tjing. En dit zijn mango ijsjes van de Jumbo. Zijn wel lekker, hè? Ja. Dat is bijna leeg. Uh-oh. We hebben ook al peer en strawberry gehad van Lidl. Is dit je favoriet? Peer, denk ik, is mijn favoriet. Oh, echt? Ja. En jou? Ik wil afwisselen. Ik ben een gewoonte dier. Goedemorgen. Wat een nacht was dat, zeg. Jeetje. Ik ben echt heel veel wakker geweest. En om 4:00, kwart voor 4 zoiets, was ik echt gewoon wakker. En echt, ik kon echt niet meer slapen. En ik ging echt over van alles nadenken. Over van de raarste dingen tot, oh, moet ik nog een pakje in maat 50 kopen. Tot over werkdingen, wat ik nog moest doen vandaag. En nou, echt van alles en nog wat ging er door mijn hoofd. Ik heb mijn boek er maar bij gepakt, mijn e-reader erbij gepakt. Oh, die brengt me nu, de batterij was bijna leeg, dus die moet ik nog even aan de oplader doen. Maar ik heb gewoon, denk ik, 3 kwartier of zo liggen lezen. Daarna ben ik gelukkig nog wel in slaap gevallen. Maar het was niet echt een geweldig nachtje. En ik dacht dus ook gelijk van, oh, misschien... Oh, Sven belt. Ik neem even op. Hallo? Hi. Goed, daar ben ik weer. Ik had Sven al 2 keer geappt en 1 keer gebeld vanmorgen. Dus waarschijnlijk dacht hij van, oh. Maar ten eerste was ik een afspraak aan het maken met vrienden om even langs te komen. En ik wilde weten welke avond voor hem het beste paste. En ten tweede hebben we weer eens een zielig poesje. Want mijn vrouw kwam binnen. Nou, het valt denk ik wel mee hoor. Maar mijn vrouw kwam binnen en ze trok een beetje met haar achterpoot. Deze poot die hier ligt. Ja, ik mag er niet aankomen, hè? Nee. Dus ze heeft denk ik een beetje een zeer pootje.
Want ze was hem ook aan het likken en zo. Maar op zich lijkt ze nu wel weer tevreden. En was ze lekker aan het slapen. Dus ik denk niet dat het heel ernstig is. Maar we kijken het maar even aan met haar. Je loopt ook een beetje mank, hè? Misschien gevochten of ergens tussen gezeten of zo buiten. Ja, het is niet helemaal lekker met pootje. Maar ja, we gaan het zien. Jij houdt ons wel bezig, hoor. Ja, jij houdt ons wel bezig. Maar alles voor onze prinses. Er is net even een vriendin van mij langs geweest. Echt heerlijk zitten kletsen. En nu ben ik aan het eten. Of eigenlijk nog net niet. Ik heb 2 boterhammen. Eentje met vega paté en komkommer. En eentje met feta en honing en pindaatjes. Ik ben bezig geweest met het werkend krijgen van mijn online cursus voor zwangere vrouwen. Hij is bijna af. Echt. Hou het in de gaten. Want je kunt hem binnenkort kopen. Het gaat echt niet heel lang meer duren nu. Nu ben ik moe en ben ik dus op bed gaan liggen. Ik heb een kuppensoepje bij me. Want daar had ik zomaar zin in. Het is echt eeuwen geleden dat ik dat gehad heb. Dus dat ga ik lekker opdrinken. Ik heb ook een groot glas water naast me staan. Ik ga even lezen en ik hoop even een dutje doen. Al denk ik dat dat niet een heel groot probleem gaat zijn. Maukie is nog steeds heel zielig. Die ligt alleen maar op de schapenvachtje op de bank. Ik ben benieuwd of ze achter me aan naar boven komt. Meestal wel. Maar we gaan het zien. Ja, ze is er. Maar ze is echt helemaal een beetje zielig. We hebben nu natuurlijk echt een heel hoog bed. Dus is er echt net opgekomen. Ze hing echt zo hier. Oh, het is zo sneu. Ik hoop dat haar pootje snel weer de oude is. We houden het maar goed in de gaten. Anders moeten we het toch nog even naar laten kijken. Wat een diertje. Mooi. Mooi. Ik heb niet echt geslapen. Ook niet echt gelezen. Waarom? Nou, weet ik niet. Ik heb wat filmpjes gekeken op YouTube. En Sven heeft een kliniek gedaan voor 18 mensen in zijn eentje. 19 mensen in zijn eentje. Ja. Knap hoor. En het is nu 5 uur en we gaan avondeten. Sven heeft prei à la crème en een kaasburger en ovenfrietjes. En ik heb broccoli. Nou, kaasburger. Kaas, jij hebt een kaasflats. Ik weet niet wat daar gebeurd is. Wat is daar gebeurd? Kijk nou. Maar het is letterlijk gewoon krokant en dan kaas. Wat verwacht je dan ook? Ja, ik weet niet. Dit was een experiment. We hebben dit nog nooit gegeten. Maar ik zag het liggen en ik dacht, nou, laten we eens proberen. Aangezien wij vegetarische dingen aan het proberen zijn. Die dingen zijn trouwens niet zo heel gezond. Maar het hoeft ook niet altijd. We aten zo vroeg omdat Sven naar kickboxles ging om 6 uur. Tenminste, om 6 uur moest hij kickboksen. En hij vond het niet erg om 5 uur te eten. En ik ook niet. Dus we hebben gewoon lekker op tijd gegeten. Ik ben nu nog eventjes aan het editen. Met Maukie gaat het denk ik wel weer wat beter, langzamerhand. Want net toen ik haar eten voor haar ging maken, toen stond ze alweer op de achterpoten. Terwijl ze dat om 12 uur nog niet deed, toen ik eten voor haar ging maken. En ze rende weer een beetje, wel een beetje nog met een mank pootje. Maar ik denk wel dat het de goede kant op gaat. Over mank gesproken, wat ik nog helemaal niet heb verteld, is dat ik denk dat de Latin dance van gisteravond toch een beetje te veel is geweest voor mij. Want ik heb natuurlijk heel slecht geslapen. En ik had vannacht zelfs een beetje last van mijn bekken. Wat ik echt tot nu toe nog niet heb gehad. Dus ik denk dat het misschien een beetje te veel is geweest. En dat ik daar echt mee moet stoppen. En dat doet me best wel pijn, moet ik heel eerlijk zijn. Want ik vind het gewoon zo leuk om te doen. Maar ik denk dat ik gewoon beter zelf kan gaan fitnessen. Want dan kan ik gewoon veel beter mijn eigen niveau bepalen en dan hoef ik ook niet per se een uur, weet je, dan kan ik ook gewoon even gaan. Ik denk dat dat beter is, maar nogmaals, dat vind ik best wel lastig hoor, om inderdaad, ja tuurlijk, ik moet echt niet zeuren, het gaat zo goed in de zwangerschap, dat weet ik ook wel jongens, maar ja, om daar dan afscheid van te nemen, weet je, iets wat ik al zo lang doe en zo leuk vind, dat is toch, doet toch een beetje pijn. Laten we eerlijk zijn, maar ik denk wel dat ik verstandig moet zijn, want ik merk wel echt. Het is best wel raar, want ik ben in de laatste 3 weken qua kilo's niet zoveel aangekomen. Al denk ik wel dat ik deze week, ik vind het gewoon leuk om af en toe even te wegen. Dus ik ga morgen weer op de weegschaal, vind ik gewoon heel interessant. Ik heb het gevoel dat ik deze week wel weer ben aangekomen, maar de afgelopen 3 weken dus niet. Maar ik voel me wel zoveel voller. Echt alsof mijn buik echt gewoon
op knappen staat. En ik voel me echt, weet je, ik heb van die filmpjes dat een man een watermeloen omgebonden krijgt. Nou, zo voel ik me echt. Dat je de hele dag een watermeloen, zeg maar, om je middel hebt geknoopt gekregen. Het is gewoon steeds oncomfortabeler, wat natuurlijk ook helemaal logisch is. En denk echt niet dat ik nu zeur of zo, want ik vind het echt helemaal geweldig. En ze beweegt ook echt superveel en daar ben ik echt van aan het genieten. Maar ik merk wel dat het nu echt zwaarder begint te worden. Dus dat ik mezelf meer op de rem moet gaan trappen. Ja, dus dat ga ik dan maar doen. Ik ga nu, denk ik, gewoon chillen. Het is 6:15, het is mooi geweest. Ik ben geneigd om nog even te gaan editen. Oké, ik ga nog 2 foto's bewerken en dan ga ik stoppen. En ik denk B&B vol liefde kijken. Ik moet nog steeds mijn Iri eraan laden doen. Dat ga ik nu eerst doen, dan editen en dan of B&B vol liefde kijken of lezen. Ik ben in boek 3 bezig van Vrouwen van de Leeuwenhof. En ik vind ze echt geweldig nog steeds. Ik heb ze ook mijn moeder aangeraden. En mijn schoonmoeder, want die lezen ook heel graag zulke soort boeken. Dus ja, dat is het plan voor vanavond. Oké, e-reader ligt aan de lader. En ik wil jullie nog even wat laten zien. Want ik heb 2 horlogebandjes besteld via AliExpress. En ik ben totaal geen fan van het bestellen op AliExpress. Maar voor dit soort dingen, eerlijk, is het gewoon echt zo ideaal. Ik heb Fitbit Versa 2 bandjes besteld. Deze. Vraag me trouwens niet om linkjes, want ik weet echt niet meer. Ik heb gewoon gegoogeld Fitbit Versa 2 bandje, zoiets. En dan bijvoorbeeld deze is een beetje heel licht roze. Deze dacht ik dat die beige zou zijn. Is hij dus niet. Dat is een nadeel van AliExpress. Hij is ook gewoon echt roze. Maar dit is een leren bandje. Ja, ik had dus gehoopt dat hij beige zou zijn. En dat hij overal mee te combineren was. Hij is roze. Ik vind hem wel leuk. Ik vind hem niet lelijk. En deze is dus een beetje siliconen spul. En die ander is leer. Het zal zeker geen echt leer zijn. Maar ik heb nu dus voor 2 bandjes iets van 8 euro of zo betaald. En ik vind het altijd met die bandjes. Ten eerste, ze gaan best wel snel kapot. Ook al, ik heb ook wel duurdere gehad. En ze gaan echt best wel snel kapot. Ik vind ze lang niet altijd mooi. De duurdere bandjes vind ik echt niet altijd mooi. En deze vind ik gewoon echt heel mooi. Dus ik ben hier super blij mee. En ik kan dit gewoon echt niet vinden op gewoon Nederlandse webshops. Of het zijn duidelijk webshops die ook uit China bestellen of zo. En dan denk ik, ja, dan maakt het letterlijk niet uit of ik daar rechtstreeks via AliExpress doe of via die andere websites. Maar goed, dat heb ik dus besteld. Verder bedacht ik me dat het misschien wel handig is om de vlog ook alvast af te sluiten. Want dan kan ik morgenochtend heel vroeg gaan editen. Want we gaan morgen ook naar de verloskundige. En dan gaan we ook ons bevalplan bespreken. We hebben een bevalplan. Ik dacht altijd dat het echt een heel plan was. Er zijn gewoon een aantal dingen, een aantal puntjes die jij belangrijk vindt bij de bevalling. Ik heb dat volgens mij trouwens helemaal nog niet verteld aan jullie. Maar ik ben een beetje afgestapt van het hele idee om een bevalbad te huren. En dat komt omdat, zeg maar, je moet dan een bad zet je in de woonkamer neer. Maar eigenlijk moet je dan ook een matras in de woonkamer hebben wat hoog is. Want dat is goed voor de verloskundige en de kraamzorg dat ze er goed bij kunnen. Zeg maar, arbotechnisch mogen zij niet op de grond werken, wat heel logisch is. Maar dan moet je dus bijvoorbeeld een matras op je tafel leggen, zodat je na je bevalling in bad op die tafel kan gaan liggen en dat ze je kunnen controleren en bloedverlies en zo kunnen checken. Maar we hebben geen matras en we hebben geen bevalbad en dat zouden we dan allemaal nog moeten regelen. En Sven zou dat allemaal moeten klaarleggen als de weeën dan beginnen en dat vind ik eerlijk gezegd een beetje te veel romslomp. En we hebben boven letterlijk een bad. Dus ik kan gewoon weeën opvangen in bad. Ik kan alleen niet bevallen in bad. Want in je eigen bad mag dat niet, volgens mij. Omdat de verloskundige er dan niet goed bij kan. Dus voor nu heb ik gezegd van, joh, dan ga ik met alle liefde weeën opvangen. Of in bad of onder de douche. En natuurlijk ook een beetje rondlopen of zo. Lijkt me heel chill. Dat is hoe het me lijkt. Hè. Je weet natuurlijk nooit hoe het in de werkelijkheid gaat. Maar zo hebben we nog een aantal andere wensen. Bijvoorbeeld dat er een koordring gebruikt wordt in plaats van een navelklem. Ik heb een koordring besteld. Die kun je dan om de navelstreng doen. Om het zeg maar af te klemmen. En dat is een heel klein ringetje. En dan hoeft de baby niet met zo'n grote navelklem rond te lopen. Totdat de navelstreng
afsterft, zeg maar, hoe noem je dat? Leek hier. Wat heb ik er nog meer in staan? Oh ja, dat ik bevallen op een baarkruk lijkt me heel chill. Als ik dan niet in bad beval, dan zou ik graag willen bevallen op een baarkruk. Dus dat zijn een aantal dingetjes uit ons bevalplan. Ik pak hem er nog even bij. Misschien is het wel leuk, misschien vinden jullie dit helemaal niks hoor. Maar misschien levert het ook wat inspiratie voor anderen. Oh ja, we willen de navelstreng laten uitkloppen. Als je niet weet wat het is, zoek het even op. Maar dat vinden wij best wel belangrijk. Ik vind als de baby geboren is, huid op huid contact heel belangrijk. En als ik dat niet kan doen, bijvoorbeeld omdat we toch naar het ziekenhuis moeten, dan vind ik het heel fijn als Sven dat zou gaan doen. En ik wil heel graag proberen borstvoeding te geven. Zo snel mogelijk als het kindje aangeeft daar behoefte aan te hebben. Dus dat zijn dingen die ik sowieso belangrijk vind. Wel heb ik ook twee van mijn lichte angsten. Ik sta er op zich vrij nuchter in. Maar ik heb wel een lichte angst dat ik in paniek raak. Maar ik heb ook wel heel veel vertrouwen dat Sven mij daar uit kan halen. Dus dat heb ik er even ingezet. En mijn andere lichte angst is een totaal ruptuur te krijgen. Ook als je niet weet wat het is. Nee, google dat maar niet. Google dat maar niet. Ja, dus daar ben ik best wel bang voor. Ook omdat ik weet dat ik hele sterke spieren heb. En dat ik dan bang ben dat ik te hard ga persen of zo. Ik weet helemaal niet of dat überhaupt kan. Of dat überhaupt met elkaar te maken heeft. Maar door dat in je bevalplan te zetten, kan je erover praten met je verloskundige. En weet je verloskundige waar jij een beetje bang voor bent. Of waar jij, ja, waar jouw angsten liggen. En ik vind dat heel goed om daar open over te zijn. Want dan kunnen ze je daar ook in coachen. Goed. Dit outro was weer veel te lang, maar ik hoop dat je het nog interessant vond. Ik zie je heel graag in een volgende vlog. Dankjewel voor het kijken en dankjewel voor alle lieve berichtjes op mijn vorige vlog naar mijn moeder toe. Echt, I love you guys. Jullie zijn echt de allerliefste volgers ever. En dat meen ik uit de grond van mijn hart. Ik vind het zo lief hoe lieve reacties we dan krijgen. Dus dank jullie wel. Een hele fijne dag verder en tot in de volgende. Doei doei!